Harriet, alles goed? Ja, wat? Hier zitten we nu, hè, na de Isostar Challenge. Juist pizza gegeten. Vertel eens, hoe is het meegevallen? Ik heb goed gegeten. Ja? Nee, ça va. Ik ben eigenlijk tevreden, Ja? maar ik had het beter kunnen doen. Denk ik. Ik had het over op het einde. Maar dan mogen we toch wel zeggen, je bent 39ste geworden van al de vrouwen. Dat is toch mooi? Had je mooi gepresteerd? Heel goed, hè? Ja, eigenlijk wel. Ik verschiet ervan. Ik was er heel blij mee en... In deze weersomstandigheden? Ja, dat wil zeggen dat toch iets heeft afgebracht, hè, de training. Ik ben eigenlijk content, maar... Ja, iets in mij zegt dat ik had over, dus ik had harder aan het fietsen. Van 39ste, daar ben ik voorlopig echt heel blij mee. Gaat je voor jezelf nog eens terugkomen als het zonnetje schijnt voor de Isostar Challenge? Ik mag het hopen, ja. Ik wil de Galibier graag ook wel eens in de zon doen. En dan de Telegraaf er nog bij doen. En je wilt misschien ook mensen uitnodigen van de Isostar Challenge die fan zijn van de pagina om mee te komen met dit? Uiteraard, allemaal. Voilà. Nee, dat zou zalig zijn. Want we zijn vandaag ook al mensen tegengekomen. En dat is, ja, super, dat is keitof. Al die mensen die het hebben en sporteren en ja, dat doet echt wel iets. Dat is echt, dat is mij veel waard eigenlijk. En ik was heel onzeker, begin van de dag. En als er dan mensen die je niet persoonlijk kent, komen zeggen van, come on, doe dat goed, dat deze, gedaan voor u. Dat is zalig, echt tof. Dus dikke merci aan alle Isostar Challenge fans. Ah, voilà. Echt heel leuk. Harriet, jij ook een dikke merci, een dikke proficiat. Ook aan alle andere deelnemers van Climbing for Life en de Isostar Challenge. Ja, zeker. En blijf zeker de pagina volgen voor een volgende uitdaging. Doei. Merci.